guys, back with another video. So, as you guys can see, we have Gino on this side again, guys. Again. Second video, he's featuring on this. So in this video, we're gonna do a general knowledge. Exactly. Just to test our knowledge, you know. Just to see. So let's jump straight into it. Our IG handles is gonna pop up here. Yes, as usual. So, and support the man's music. Support the music, guys. Support the music. Julle weet julle like music, so ja, vir die general knowledge, ons gaan maar net kyk wie is die slimste tussen ons twee. Sien jy? En as jy goed ken, nie ken nie, sê nie soos dommie. Ons probeer. Ons try van almal kan nie general knowledge. Exactly. So ja, laat ons gaan. 1, 2, 3, go. So. Hey, lang. 50 general knowledge questions. Okay. Kyk maar wat ons kyk. Wist jy? Subscribe guys. Subscribe. Okay. What is the moon to Earth? Ek sal sê. Okay, nee, satellite. Wat sê jy? Star. Ek sê star. Dat was goed! Ja, bro! Ek was so seker man. Nou, ek het selfs straight start tot Zambit. What's the main goal in the Pokemon TCG? Ek gaan in die eerste een. Ek gaan in die eerste man, hulle vang die Pokemons. Ja, op die einde van die dag. As ek my sê so aan die antwoord gaan ek iemand slaan. Wat? Collect cards. Wait, wat die hel nou? How many bones are you? 206. Oh, it's 206. Daai gaan ek verkeerd. Oh, jy het al lees hoe jy nou doen. So ek verstaan nie. 200. Oh, nog het hulle iets anders uitgooi. Okay. Nee, ek weet die mense doen. As hulle where is Moment ek weet United Kingdom? Ek voel is B of C. Ek sal sê United Kingdom B. Ja, maar C. Ek sê B. Ek sê C. Kom op. Ek was seker man. Where was invented? Ek gaan sê Italië. Net vir veiligheid. Nee. Dat was 'n trick question. Ek dink China. Frans. China. Yes! Ja. Ek het was 'n trick question. China. What is Venus nickname? Ek voel C. The morning star. Ek gaan ook maar die morning star. Ek is nie seker op die nie. So. Was daai as omdat my pa sê dit ook en dan sê nee, ek môre ster, hulle noem dit môre. What is the only food that never spoils? Ek voel is eggs. Money. Aha, honey. Ja. Ek sal sê honey. Ek gaan ook sê honey. Ek het wel gesê eggs. Ek is seker man. Ek het vergeet honey is mos how many years are Danish? Since 100. Ek wil 1000 sê man. Ek gaan B vat, net vir veiligheid. Ek sal ook weer B vat en is dit nie intussenin. Yes. Ek was seker. Dit is intussen so. Maar ek het die honey ding was ek onseker. Ding is who has won the most Grammys? Michael Jackson. Nee. Beyoncé. Okay, ja, maar Michael Jackson. Dis verkeerd as ek. Come up man. As jy net 'n vrou mens het rap seksisties al weer. Nee, raak seksisties. How many planes are in this now so ek voel is 10. Ek hou keer. 10, ek sê op 10. Ek het vergeet. Oh. As jy nie tel, ek kom dan by. Nee, maar ek het vergeet as dit tel op as dit blue en blue. Purple sikama. Pink. Yes, come up man. Wat gaan ek is hom by daai. Wat is die lengte van Waterpolo? Ek voel is 22 jaar. Nee, ek kan verkeerd wees. 33. 55. Ek as jy seker remember. Okay, wat is die tallest waterfall in? Erma Enzovoort. As ek verkeerd is ek keer. Tequila Falls. Waar is Enzovoort? Ek weet self nie, ek weet nou net daar gegaan. Wat animal is on the Ferrari logo? Horse. Pear, dis allemaal wie dit horse. So, ek vergeet blou en rooi. Wat was die kleur?
Ja, die. Was the first American president? Gaat ze George Het Washington. is George Washington. Als iemand zegt Abraham Lincoln. Nee, het is George Washington. Dat is verkeerd, dat is verkeerd. Maar hij is op je geld nood. Zo, als het ja, man is dan is die scam bro. Want hij is op je geld Wat nood. voor kippen dat zijn? Ik zou zeggen Hongkong. Ja, het is Hongkong. Joh, ik Wat vond is het Hongkong? het is ziek. Lekker zo Bingyang. Oh, lekker. Ik was eens. Dat is een capital, niet. Hongkong is muziek Het is anders. stad, het is een hoofdstad. How many days are there? 30. Hoe moet ons wie? Ik kijk in mijn kalender. 31. Ik heb een beetje vergeten. Hoe is het zo? What was Elon Musk's first company? SpaceX. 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 SpaceX is SpaceX. Oh, ik voel een SpaceX. Maar in space altijd is. Zo. Joh, is alles zo verkeerd. Nee, maar ik was niet zieker als het. Van Nee, maar SpaceX is dus wat hij nou weet nog. oh, hij is zieker nou. Maar het is zo toe. Wat is dat toen? Jong, 81. 81. Ons was kunnen zo'n point monster. Als het verkeerd was, dan weet ik niet meer dat is niet. Kom maar. Jongen, en ik wist dat de kip te zijn. Of whatever, hij heeft me eten Wat is de first empire of Rome? Oh, moet ik nou geit nou wist dat? Ik zeg Augustus. Ik zal het B zeggen. Ik denk dat het een B of A. Ik denk het is A. Ja, zo. Augustus. Good guess. Ik heb het eruit. Where is Angel Force located? Ik heb jij vragen. Nee, nou, hij vraagt van, nou, heet was die vraag. Ik voel het Ik voel het Brazil. Ik wil het Brazil. Venezuela, joh. Mijn eerste kies was dit, maar toen was ik Where was baseball? United States. Oh. Als alles is in Brazil of Italië. Italië Maar is... het alles en hulle het moes basketbal ook, no? Wat anders is. Jezus. Nou, maar at least check goed geschreven. Dit zijn er al eens zeer. Which volcano is the most active in the world? Hoe moet ik dit? Ik dit schreeuw, wel, ik dit schreeuw, maar ik... Dat is C. Ik zeg B. Even verder. Yo, dat is ook hier. Yo. Ah ja, wat gaat aan? Wat ga je? How many legs do crabs have? 1 minuut dan. 6. Ik denk ook zo steeds. Ja, dat kan niet 12 dingen. Hij spin ook op het A. Hij is 10 layer. Als je zit denken aan mijn trek, het moet van B vat, zien zij. And B is ook in between. In which direction does the sun rise? Van die... Wij zitten die oosten. Zo, dat is in die leeste dan. East. Ja, van die oosten naar die westen. Sorry, ik vergeet het. What kind of animal is it? A mammal. Oh, dat is een mammal. Als je alles is een bird, dat is die niks. Ah, dat is een boot. Toch, hoe is het niet zo echt? En dan zeg ik kan al weer betekenen. Ik ken sodium carbonate of sodium chloride. Ik zal zeggen chloride. Ik heb fysisch gehad. Yes, ik was zieker, was ik heb het geraaid bro, Die jongen net geraaid. Dat is de timing hier. Die ja met ons wie. Ik is zinks. Er gaan met B. Ik denk dat silver. Ik zou zeggen zinks. B. Ik was Wat is carbon? Ja, ik heb Gio gehad, ik weet hem met X. How many? Dat is een trick question. Dat is een trick question. En lief, ja. Ja, dat zijn niet al jelle jaren 366. Ja, is A. Zie. Toen kom ik 366. Van nou, februari, ze dag komen we nog bij. Zien ze. Ja, dat is wat dat bedoelt. Wat kan dat doen? Red. Oh. Red. Mensen dan zeggen blue ball. Ja, dat is die ding. Maar nou laat zien, alle voorbeelden. This planet is nicknamed the Blue Planet. Ik zou ze zitten. X6. Van. Dat is eigenlijk maar Oh, is uit! is Ja! Ja, wat zijn ze nou zitten, dan denk ik.
Die aarde is Oh, die aarde is blauw. Te voelen. Oh ja. What color is the airplane? Wat? Blik, omdat dit een blikbox is. Ik zou zeggen blik. Ik zei ook blik, ik weet niet. Als orange, hoe is dat voelen? Wat is hij? Ik weet niet. Airplane is blik. Oh, zekerlijk iets binnenkant. Maar ik kan Excel Ruby. En, hoe is die dollar? Ik zou zeggen Nee, ik ken die peso. dollar. Peso. Oh, peso. Ik weet het helemaal niet van de currency. Ik ook niet. Ik vind het Hij is Italië. Italië. Als je zegt Ja, Greece. het is Italië. Als je zegt Greece, dan ga ik kwaad. Ja. Ja, en dat pizza's. Pizza's ook. Hij is wel pizza's maken. Which country is known as the land of the midnight sun? Ik voel als Norway of Finland. Ik zou zeggen Finland. Ik zeg zeker, dus we zeggen Norway. Dat is... Ik ga zeker, ik ga het in Norway ook kijken. Which is the square root of... Five. Root of... Open ik weet. 5. Oké, B. Ik ga toen maar naar San Leier, ik zeg maar. Als aanvangt, dat is er van hangen en die van af. Dat was... Leier, dat is square, hoe doet hij dat doen? Hij is cool misschien dan, hè. Fish producers. Tuna. Nou, Zeker. ik zou zeggen salmon. Goed wat ik kan. Ah, ik heb dat met dat daar onder het praatje mooi. Ja, daar heeft korreltjes was denk ik. Kan ik tuna weten. Sahara. Ik zie het. Sahara. Ja, dat is tof. Dat is tof en die bonen liggen. Nou, die zijn nog niet. Speel nog eens naar man, joh. Ja, maar je gaat denken, is die antwoord. Maar dat En dat is een goede ding, dat je opties en dat gaat je nog kiezen als je nog. Oh, want die van ze hebben nog niet de antwoord gegeven. Ja, hij is tricky. Hoe invented het? Thomas Edison. Isaac Newton. Nee, Correcteer ik zal er even bij bij. Isaac Newton. Yes, Ik zou zeggen C. Ah. Alexander. Wie zei bro? Het is een naam die je bel. Oh, ja. How many oceans are Oceans! Ik weet niet van 1 5. oceans. 5 en ik kan niet bij je noemen. Ik zeg. Als ik hem zeg 5. Yes, come on. Ik is een zeker. Oceans. Ik denk dat het 1. In what year was the first McDonald's restaurant? O's wieder. 1950. O's gaan met B, als we van ons kinderen zo. 1950. Ik kan niet meer meestering. Je mouse, hè. Oh! This is the tallest skyscraper in the world. Hoe moet ik weten? Ik zal ze B. Ik zou zeggen C. Ga maar meer C. Ik voel het ook C. Ah, R, B, C. Change hem vanop. Wat is aan? Ja, Als ik het niet verkeerde, dan zeg ik volgende keer, wat is het? Maak het op ze. Het kan het niet wat? Oh, ze kunnen... United er. United AK. Ah nee, hier is een trickquestion weer. Als ik... Yes. Oh, dank je toch. Van de Wat Oostvaart. beantwoorden ze nog het eens? Ik weet het. What is the fastest land in the world? Cheetah. Oh, Falcon Cheetah bro. Nou, jij zou rijden verder, maar die anders. Het Aussie is een koek en crew. How many points are... Ik denk dat is 8. Oh. Of... Van een man kan aanzien. Nee, 12. Ik ga maar met die 8. 12. 10. Van zo'n afstand 6 klaar. Zo. Wat is dat? Die is Venus. Concreet van Of Mercury. Mercury. Dat is natuurlijk. Ik zou het een Mercury doen. Venus, ja. Venus. Ja, Venus is de eerste planeet van de zon. Dat weet ik. Which country is the most... Indonesië. Ik voel het Indonesië. Ik ken alle Kan je eilanden. Sweden of is het? Of Greece, dat is een Zweden, ja. Als men die Engels dat is denken. Oh, wat is dan? Wat is het? Capital of Chile. Oké, je moet dus mooi denken. Dat zit een beetje dat. Santiago bro. Ja, Santiago.
Alsjeblieft. Yes! Het klonk van het chili mensen. As like a Mexican Right. what do you call like ballerina skirt? A panzo. A leotard. Ik zou zeggen As a tutu. leotard. A leotard. That's real. Of nee, Tutu. tutu. Yes, come on. Ik was niet zeker, man. Ik weet niet, ik heb het geraai. Each of these painting is not from Leonardo DiCaprio, Mona Lisa, The Last Supper. De laatste appen. Of niet? Strawberry Night? Wat is Strawberry Night? Strawberry Night. Het is Strawberry Night. Wat is actually item? Yes. Come on man. We have reached the end of the video. Ik zeg dan het is item man. General knowledge, guys. Waar heeft Leonardo alles wat doen? Hij heeft die Mona Lisa en een ander ding. Hij had ooit zo gezegd. Als hij alles wat hij gepainted. Nee, hij heeft nog painters, maar ik ken die. Wat heeft hij nog wat doen? Ik heb niks met de Eiffel Tower te doen. Wie is hij? Hij is een ingenieur ook, hij heeft die touw ook uit of Oh, zien ze. So yes guys, that's the end of the video. Yes, Make sure to like, comment, subscribe. Tune in for some new videos. Give us more ideas so, Yes. so Give that we more can ideas. do them for you guys. And yes, If you think the general knowledge we have done is coated, hit just a like for it. Because our brains are very tired of thinking. we already had a long day and now we must do a general knowledge. For you guys, this is Oh, not yes. easy, guys. But yes guys, Yes, Ian, one thing, subscribe. more videos coming soon. Trying to drop every day so. Yes. Yes. Dankie. Bye. Walk in the Dat is maar in daar. walk in the room like I'm Vincent Kennedy. Hey, does it? You must remember me. Pull me some.